Een behoorlijk herfstzonnetje boven Sportpark De Wier, waar SV Venray promovendus Hoensbroek ontvangt. Stefan Seibers moet een beetje sleutelen aan zijn opstelling, met name in de verdediging. Hij begint met de volgende 11. Sam Stiphout, Jordi Wismans, Stef van Dijk, Joy Koenen, Ruben van der Waarde. Middenveld Danny Pelzer, Angelo van Mil en Jan Peters. Voorin Armin Schala, Dimitri Douatsidis en Wesley Tenen. Trainer Roger André van Hoensbroek begint met Van Eyck, Wanders, Labé, Van de Bogaert, Welraad, Zenden, De Vries, Kouadakkers, Biesmans, Cornelissen en Hamraads. Hoensbroek met de bal voorwaarts. Van Dijk schermt de bal af, maar hij speelt hem naar Stiphout. Hij pakt de bal op en een doelman mag dat niet. Dus een indirecte vrije trap voor Hoensbroek. De bezoekers hebben hier duidelijk op getraind. Een ingestudeerde variant. De poging gaat vervolgens naast de goal. Balbezit centraal voor Joy Koenen. De bal blijft eigenlijk een beetje aan zijn voet hangen. Hoensbroek kan overnemen. 2 tegen 1 situatie. Stef van Dijk met de cruciale blok. En hij stopt deze aanval. Vervolgens kan Venray direct vooruit. Armin Schala met een scherpe voorzet voor de goal. Denen met de inzet. De doelman brengt vervolgens redding. De opening van Van Mil wordt onderschept door Hoensbroek. Een voorzet naar de vrijstaande Kouadakkers. Die kopt recht op doelman Stiphout af. Ook dit had zomaar de openingstreffer kunnen zijn. Danny Pelzer op links met het balbezit. Hij raakt er niet doorheen. Vervolgens verplaatst hij verstandig de bal centraal. Jordi Wismans op, aanvoerder Van Mil. Zijn schot wordt geblokt. Wismans komt weer in balbezit aan de rechterzijde. Hij schermt de bal goed af en geeft een voorzet. En daar is Jan Peters die van dichtbij raakt kopt. De stand is dan toch 1-0 voor het voordeel van Venray na 36 minuten spelen. Mark Wanders van Hoensbroek is erbij gaan zitten. Zijn probleem lijkt niet door een blessure te komen. Het is wel zodanig dat hij met een brancard van het veld af moet. Arbiter Van Daal plicht met de aanvoerdersoverleg en zij besluiten samen om naar de kleedkamer te gaan. Na een pauze gaan we 5 minuten verder op dezelfde speelhelft en daarna wisselen de beide teams van speelhelft. Wismans verovert de bal goed. Danny Pelzer heeft vervolgens de bal onder controle. Hij verplaatst hem naar Denen. Denen met de verre voorzet aan de andere kant van de 16. Daar is Jan Peters met de schijnbeweging. Hij haalt de achterlijn en vervolgens weet Douatsidis met de voorzet wel raad. 2-0 voor Venray na 57 minuten. Een riante voorsprong voor de Rood-Emden.
Een verstandig balletje van Stiphout naar Angelo van Mil. Via Wesley Denen komt de bal op rechts bij Toeratsidis. Die gaat naar de zijkant van de 16. Hij ziet dat de doelman ver is uitgekomen en de spits plaatst de bal nauwkeurig in het doel. 3-0. Van achteruit een lange bal rechtsback. Jordi Wismans tikt hem vervolgens slim door naar de ingevallen van Wievermans. Die wurmt zich tussen twee verdedigers door. In de 16 paast hij hem breed op de goalgetter Toeratsidis. Het publiek denkt dan aan een hattrick voor de Britse spits. Echter, de arbiter keurt de bal af wegens een vermeende handsbal. Hoensbroek neemt dan de vrije trap snel. Ze rukken op naar de 16. De bal komt bij Sven Cornelissen en die scoort. 3-1 is de stand met nog 10 minuten op de klok. Een iets minder geslaagde doeltrap van Venray belandt niet zo ver. Robert Willemsen probeert de bal te veroveren, maar daarbij raakt hij zijn tegenstander fors. Hierdoor ontstaat een opstootje. Nadat iedereen van elkaar verlost is, krijgt de invaller voor deze actie een gele kaart. Gevolg hiervan is wel dat Hoensbroek een vrije trap mag nemen. Blijkbaar zijn de gemoederen nog niet tot rust gekomen en buiten het bereik van de camera is er in de 16 iets gebeurd. De arbiter heeft dit wel waargenomen en hij krijgt een rode kaart voor Robert Velraads. De vrije trap dient nog genomen te worden. Desbetreffende bal is op maat voor Randy Quadakas en die kopt de bal in het net. Met nog enkele minuten spelen is de stand 3-2. Vanaf de aftrap zoekt Venray weer de aanval. Wismans dribbelt over de middenlijn en de speler die net de spanning terugbracht in de wedstrijd grijpt van achterin in. Arbiter Van Daal kan niets anders dan een rode kaart laten zien. Hoensbroek mag met 9 spelers verder. Het gooien was. De nog actieve bezoekers nemen een hoekschop. Deze oogt gevaarlijk. Venray werkt de bal weg, maar schermt vervolgens de bal niet goed af. Hoensbroek kan daardoor de bal weer inbrengen. Daar hing bijna de 3-3 in de lucht. Hierna krijgen Wievermans en Denen nog een mogelijkheid om de score van Venray te vergroten. Het blijft echter bij 3-2. Hiermee pakt Venray de eerste overwinning van 2017-2018.